De gelaarsde kat. Heel lang geleden leefde er in het land Sabarak een molenaar met zijn 3 zoons. Toen de molenaar stierf, erfde de oudste zoon de molen en de middelste zoon het huis. Jaap, de jongste zoon, kreeg alleen de magere kat. Oh. Hun jongste broer keek bedroefd naar de kat en zei: hi-ha-ho, hi-ha-ho. Dat zou ik niet zeggen, zei de kat en gaf Jaap een knipoog met een van zijn grote groene ogen. Geef me een paar laarzen en een rugzak en dan zal ik je rijk maken. Ja, ja! De kat trok de laarzen aan, slingerde de rugzak over een schouder en ging er vandoor. Dag, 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 dacht Jaap. Intussen was de kat naar een akker net buiten het dorp gelopen. De boer had daar net sla geplant. De kat plukte een paar blaadjes af en legde die in de rugzak die hij openliet. Mijn meester stuurt u dit geschenk, sire, zei de kat. En hij maakte zo'n diepe buiging dat zijn snorharen de punten van zijn laarzen raakten. Oh, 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 oh. Hij hoopt dat u binnenkort een bezoek aan zijn kasteel wil brengen. De koning van Sabarak trok een wenkbrauw op en dacht: ja, ja. De volgende dag ving de slimme gelaarsde kat 2 kuikens. Ook deze bracht hij naar de koning. En mijn meester stuurt u dit geschenk, sire, zei hij. Hij hoopt dat u binnenkort op zijn kasteel wilt komen dineren. Dat zullen we eens proberen. Zeg hem dat mijn dochter en ik hem morgen op zijn kasteel zullen bezoeken. Vertel me waar ik het kasteel kan vinden. Maar de gelaarsde kat luisterde niet. De volgende ochtend ging hij naar zijn meester. Waar ben je al die tijd geweest? Vroeg Jaap. Maak je niet druk, zei de kat. Als je precies doet wat ik zeg, zul je vanavond de kleren van een markies dragen en in een kasteel wonen. Ja, ja! Hij nam Jaap mee naar de rivier. Trek je kleren uit en spring in het water, zei hij. Mopperend deed Jaap wat de kat hem zei. Hij verstopte de kleren van Jaap achter een steen en holde weg. Wat ben jij lelijk, zeg! En wat heb je een rare grote voeten? Hoorde hij de kinderen van de boer zeggen. Maar misschien heb je wel een goed verstand. Hij zwom met gebogen hoofdje naar de overkant van de vijver en wilde dat hij niet geboren was. Een paar weken later was de vijver bevroren. Misschien kunnen we hem met Kerstmis opeten. Hij vluchtte over de velden naar de rivier en verstopte zich tussen het riet. Nee, hij durfde niet meer terug naar de vijver. Eindelijk werd het lente. Daar kwam net de koets van de koning aanrijden. De kat sprong voor de paarden en riep: help, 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 help. Mijn meester verdrinkt. De markies van Carabas is door rovers overvallen. Ze hebben zijn kleren gestolen en hem in de rivier gegooid. Ja, ja, zei de koning. We waren net op weg naar uw kasteel. Jaap begreep er niets van, maar klom in de koets. Niemand had gezien dat de kat weer was weggerend. Hij was op weg naar een nabijgelegen kasteel. Onderweg stopte hij bij een paar boeren die bezig waren het hooi binnen te halen. Ik kom jullie waarschuwen, vrienden, zei de kat. De boosaardige markies van Carabas komt eraan. Als jullie niet zeggen dat dit land van hem is, zal hij jullie vast en zeker in stukjes laten hakken. Bedrieger, ga van mijn land af, zei de boer. Ik heb het van mijn vader geërfd, en die weer van zijn vader, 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 en die weer van zijn vader. De boerin gebaarde dat hij zijn mond moest houden. Afgesproken, zei de boerin. Even later kwam de koets van de koning voorbij. De koning vroeg: aan wie behoren deze akkers toe?
Niemand, zeiden de boeren. De koning was diep onder de indruk. De koning leunde achterover in de kussens van de koets en zei... Ik ben vrouw Holle, ik ben vrouw Holle, ik ben vrouw Holle, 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 ik ben vrouw Holle. Maar Jaap luisterde niet. Inmiddels was de gelaasde kat bij de poort van het kasteel aangekomen. In het kasteel woonde een verschrikkelijk monster. Ik heb gehoord dat u zichzelf in een dier kunt veranderen. Is dat waar? Het monster tilde de kat bij zijn staart op en grijnsde vals. Natuurlijk is dat waar, zei hij. Kunt u zich dan in een schoorsteenpijp veranderen? Vroeg de kat. Nee, zei het monster. Dat is knap, maar ik durf er alles om te verwedden dat u zich niet in een oom Emo kunt veranderen. En natuurlijk kan ik dat. En even later trippelde er een oom Emo over de vloer. Ik ga eerst maar thee zetten, zei de gelaasde kat. Ik denk dat oom Emo ook wel een kopje thee zal lusten. Oom Emo. Ja. Ach, laat maar. Bedankt voor de thee. Nou, ik ga er weer vandoor, oom Emo. Hé, ik heb een geweldig idee. De gelaasde kat sprong van de schoorsteenmantel en doodde de oom Emo met een klap van zijn voorpoot. Kijk, oom Emo. Au, au. Au, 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 au. Tjonge, dat was leuk. Bent u gewond? Oom Emo luisterde niet. Laat maar. Daarna at hij de oom Emo op. Bah. En zo veroverde de gelaasde kat een kasteel voor zijn meester. Een kwartier later kwamen de koning, de prinses en Jaap bij het kasteel aan. Laten we meteen de bovenramen zemen, zei de kat. Nee, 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 nee. Maar de gelaasde kat luisterde niet. Mopperend deed Jaap wat de kat hem zei. De volgende morgen klonk er luid krak. En de Jaap zelf brak in tweeën.